Nou, welkom bij de ROBBshop. Vandaag gaan we een unboxing doen als allereerste in Europa van de Segway X350. En we gaan hem unboxen. Alles hebben uitgepakt, hebben we hier de primaire ontvanger die dus verbonden is met het hoofdstation. En dan hebben we hier de secundaire ontvanger. Deze gaan we straks verderop in het veld neerzetten. En die kan dus onafhankelijk van het hoofdstation en de primaire ontvanger gebruikt worden. En dan hebben we hier de mesbeschermingsschijf. En deze zorgt ervoor dat er geen gras vast komt te zitten in de messen.